5 minuten gevraagd. Oké. Dan hier die brug over, jongens. Dan gaan we die kruising voorbij. Als die kruising voorbij is, koppelen om en dan gaan we die kant uit. Oké. Dus, dit is het grootste project wat we ooit gedaan hebben bij de projectafdeling van Wageborg Nederlist. Moet je een beetje recht houden. Gaan we langs de Noordstad kijken naar de paal. Je eigenlijk het werk in je eigen achtertuin doet, dat maakt het wel vrij bijzonder. Ja, oké. Ja, ik kan weer rijden. Voor de toekomst heeft dit ons natuurlijk wel heel erg op de kaart gezet. Weer voor en achter de taluut, aan de rechterkant een schuin hoogtaluut, zit een soort afwateringssloot. Hier is dus allemaal aan te doen geweest, hè. Het lompe blok aan de zijkant. Aan de rechterkant de oliekoelers, samengebouwd. Het lompe blok, gewoon 300.000 kilo. Maar het unieke is natuurlijk ook het traveltransport. Het is gewoon echt een unieke prestatie wat hier geleverd is. TenneT wil een nieuw hoogspanningsstation bouwen in Ter Apelkanaal. En de vraag die wij als eerste kregen was, kunnen jullie ons helpen om te bepalen hoe wij daar met grote transformatoren kunnen komen? In principe is het de bedoeling dat hier die weg uitgevreesd wordt tot een diepte van ongeveer 35 centimeter. Dat kan, technisch kan dat. Tussen de transporten door is deze weg gewoon begaanbaar. Daar heeft Rob een plan voor gemaakt. Take one. Toevallig heb ik laatst opgezocht. Voor dit hele transport heb ik in totaal 160 tekeningen en berekeningen gemaakt. En daarvan is, ik denk wel de helft weer in de prullenbak beland, omdat de route niet voldeed. En dat we dus halverwege achterkwamen van we hebben toch een brug die dit gewicht totaal niet kan houden en waar we niet een makkelijke oplossing voor hebben. De travo's zijn in Nijmegen gebouwd. Toen hebben wij ze over het water hebben wij ze naar Veendam gebracht. Nou, we zijn hier bij de overslaglocatie in Veendam. Hier komen de transformatoren met binnenschepen komen ze hier aan. En worden ze er overgeladen om vanaf daar over de weg verder te kunnen. Er komt een grote rupskraan te staan. Die in zijn eentje de transformatoren vanuit het binnenvaartschip daar op het terrein kan hijsen. En dan komt er aan de achterkant nog een extra uitgang. Zodat wij vanuit daar direct op de openbare weg kunnen komen. We zijn dus ongeveer 4,5 jaar geleden begonnen. Hebben wij eerst een heel routeonderzoek gedaan. En vanaf daar zijn we constant met die wegbeheerders in gesprek gegaan van oké, waar zien jullie obstakels op de route? Waar moeten wij om denken? Wat zijn jullie bezwaren en hoe kunnen wij die wegnemen? Zoals bijvoorbeeld het viaduct over de N33, wat aan het begin van de transportroute ligt. Daar moest, om de doorrijhoogte te vergroten, moest daar een deel van het asfalt weggevreesd worden. Bij de eerste meting kwamen we achter dat de asfaltweg te hoog lag ten opzichte van het viaduct. We kwamen er eerst 35 centimeter tekort. En uiteindelijk hebben wij 20 centimeter spering overgehouden. Centimeterwerk. Ja, je wil wel wat ruimte overhouden. Want niet dat je ergens halverwege klem komt te zitten. En dat het, als je moment suprême voor de brug staat, dat het niet gaat passen. Wat dit project uniek maakte is met name de afstand die je over de weg af moet leggen. 30 tot 35 kilometer is voor dit soort transport is dat echt uniek. Dat het niet 1 transport is, maar 6 transporten die op 6 aansluitende zondagen plaatsvinden. En wat ook wel vrij bijzonder was natuurlijk de belangstelling vanuit de omgeving, vanuit media, een hoop toeschouwers die wat komen kijken. En dan ook nog eens een keer dat Wageborg een Gronings bedrijf is en je eigenlijk het werk in je eigen achtertuin doet. Ja, dat maakte dit wel vrij bijzonder. Dus dat aardbal blijven we vrij. Ik ben zwaar de achterstol die langs de brand afhouden, dat aan de binnenkant. Ik moet zorgen dat die brug een beetje plat blijft even. Je kon wel merken dat het echt leeft in de regio. Vanuit de kranten natuurlijk vooraf grote stukken. Dat vergelijkbaar met de TT, mensen in de berm. Maar ook gewoon live televisie. En het aantal drones ook wat je zag. En de mensen, bizar gewoon.
Door alle berekeningen die we gedaan hebben aan het transport, wisten we zeker dat dat een veilige doorgang kon krijgen. Alleen de grootste uitdaging qua veiligheid zit hem echt wel in de omgeving, qua mensen, wat er om me heen komt lopen. En we hebben ook nooit van tevoren in kunnen schatten dat er zoveel mensen bij het transport kwamen kijken. De schattingen waren dat er bij het eerste transport 15.000 toeschouwers waren. Dat was wel heel erg bijzonder. Maar goed, er werd ook in die week voorafgaand aan het eerste transport werd er door media op een gegeven moment verscheen er in het Dagblad van het Noorden zelfs een artikel met de 5 leukste plekken om een transport te gaan bekijken. Dus ja, dat trok natuurlijk. Toen dat erin stond, toen was het natuurlijk wel helemaal duidelijk. Het complexe hieraan was normaal gesproken heb je altijd de last mile. Dicht bij het station, lossen, klein stukje naar het station toe. Maar dit is gewoon 30 kilometer geworden. Omdat wij gewoon viaducten te laag, bruggen gewoon niet sterk genoeg. Super complex. Dus het is 30 kilometer geworden vanuit Veendam, door allerlei dorpjes heen, tot aan Musselkanaal. Nou, als we onder het viaduct van de N33 door zijn, dan komen we op de Drieborgweg en dan rijden we richting Zuidwending. Dat is een vrij brede weg en je moet je voorstellen, met dit transport van ons rijden we dan ongeveer tussen de 10 en de 15 kilometer per uur. Dat is ongeveer de maximale snelheid die je met zo'n transport als dit kunt halen. Het totale treingewicht van deze combinatie, dat zijn de trekker voor en de trekker achter, de rollers en de ketelbrug plus de transformator, staat rond de 510 ton. Voor mezelf is het heel gaaf om te zien dat ik vanaf mijn computerscherm zoveel bochten heb uitgezet en aan het eind van de rit zie je het transport de bochten doorgaan die je zelf hebt getekend. En het past allemaal, dat geeft natuurlijk wel heel veel voldoening van je werk. Nou, we rijden nu op de N365 in de richting van Nieuwe Pekela. We komen hier kruisen we de N366. Daar zouden we eigenlijk onderdoor moeten. Maar ja, dat gaat niet, want wederom geldt dat we te weinig hoogte hebben. Dus wat doen wij? Wij rijden met ons transport hier de N366 op richting Veendam. Dan maken wij een doorsteek door de middenberm naar de andere kant van de autobaan. En dan gaan we aan de andere kant, komen we dan weer van de N366 af. En op die manier kunnen we dit viaduct ontwijken. Wat ging er mis? Ja, alles paste. Nou, klaar. Voor mezelf is het natuurlijk wel heel gaaf om te weten dat al die bochten hebben gepast. En ja, ergens één paaltje wat net niet helemaal goed ging, die is verwijderd. Dan gaat het allemaal ruiken hoor. Eerst druk ik op de bal. We zijn natuurlijk 4 jaar lang bezig geweest. Het is nog niet gedaan. Dus ja, de eerste keer is natuurlijk super spannend. En dan begin je. En dan, wat echt spannend was ook de brug in Pekela. Dan sta je ervoor en denk van ja, bliksem. En nu verder. Ja, en dan was echt gewoon ook de call vanuit de chauffeur. Van hé, ik vertrouw dit niet helemaal. Stop maar even. Plan de campagne maken. Ja, in Nieuw-Pekela moesten wij over de hulpconstructie heen rijden. We hebben daar met z'n allen voorgestaan voor de hulpbrug met ons transport. En op moment suprem stonden er ongeveer 1000 mensen te kijken. Er stond een tv-ploeg, een livestream. En toch hebben we met elkaar bedacht van ja, we gaan dit toch even van tevoren bespreken hoe we hier overheen gaan rijden. Zodat we zeker wisten dat iedereen een goed gevoel heeft en ook, dat het ook veilig gaat worden. Ik hoor net het verhaal dat de voorkant zwemmen wil zetten, achterkant stabiliteit. Ja. Maar dan moet je aan de achterste kant die 10 lijnen wel de volledige trafo recht kunnen houden. We hebben even samen de koppen bij elkaar gestoken. Hebben een plan de campagne gemaakt van hoe gaan we dit nou doen? Moeten we hier eventueel nog wat aan aanpassen? Nou, tot het moment dat we het daar met z'n allen over eens waren hoe we dat op een veilige manier konden doen, hebben we het werk stilgelegd. En toen we het 1 keer eens met elkaar waren, toen zijn we doorgegaan en toen zijn we ook op een veilige manier over die brug gekomen. Dat is ook opgemerkt bij Tennet. En gisteren kregen we de gouden veiligheidshelm van Tennet. Die kregen we gisteren uitgereikt, omdat zij daar ook een uitzonderlijke een prestatie op veiligheidsgebied vonden. Het hele sterke punt, waar de mannen ook echt gewoon een gouden helm voor gekregen hebben, is het stoppen op het moment suprem. Ja, jongens,
duimpjes omhoog, Champions League. Dit is het. Hallo, ik ken die gewoon een mooi bedijntje bij. Hoe blijven we niet op die brug? We staan hier bij de brug over het Pagediep. We komen aangereden vanuit richting Onstwedde. En we gaan achter ons gaan we rechtsaf richting Mussel. Het probleem bij deze brug is dat die niet sterk genoeg is. Dat hebben wij laten narekenen. Daar hebben wij een oplossing voor bedacht. Wat doen wij? Wij leggen hier extra stalen kleppen over ter lastverdeling. Die worden aan de uiteinden ondersteund, zodat die stalen kleppen niet op het brugdek leunen. En op die manier belast je niet het eigenlijke brugdek, maar alleen de stalen kleppen waar je overheen rijdt. Zo'n traject is behoorlijk complex natuurlijk. Komt altijd wel tegen in zo'n project. En, onder andere gemeente Pekenlaan. En daar kwam de burgemeester in één keer in de lucht. En die had wat eisen en die wou gewoon de bewoners ontzorgen. En terecht natuurlijk, logisch. Want er gaat gewoon serieus wat door de straat heen. Ja, en hoe ga je daar dan mee om? Ja, in gesprek blijven. Gewoon hand in hand, gewoon samen naar de bewoners toe. En kijken wat hun pijn is en waar we ze mee kunnen helpen. Het mooiste was, een week van tevoren hebben we de vergunning gekregen. Achter Mussel gingen wij rechtsaf langs het Mussel-Aa-kanaal. Met daarin aan de ene zijde het Mussel-Aa-kanaal zelf en aan de andere zijde van de weg een diepe sloot van bijna 3 meter diepte, wat een heel grote uitdaging gaf met de weg. Dit heb ik op kunnen lossen door middel van een damwand te slaan, zodat wij met ons voertuig naast de weg konden komen en niet de kans bestaat dat de sloot in zou zakken. In Mussel zelf hebben wij een overhaakse bocht in onze route zitten. Doordat de bocht overhaaks was, hebben we ons voertuig zo strak moeten insturen dat wij op enkele meters van Cafetaria Summertime de bocht hebben moeten nemen. En dat was voor ons wel de grootste uitdaging, omdat we daar zaten met en heel veel publiek, een overhaakse bocht. Waardoor ons voertuig heel strak moest insturen en ook de stabiliteit goed gecontroleerd moest worden, dat het allemaal mogelijk was. Je kan het ook niet leeghalen. Je kan het niet leeghalen. Die week na het eerste transport of na het tweede transport werden er zelfs 2 uitbaters van een cafetaria langs de transportroute die werden geïnterviewd en die gaven aan dat ze nog nooit eerder zo druk hadden gehad. Ja, dit project maakt het uniek. We doen natuurlijk heel veel aan energietransitie, losse knelpunten op. Het is in de achtertuin in Groningse. Voor mezelf als projectmanager natuurlijk super. Maar het unieke is natuurlijk ook het traveltransport. Gewoon echt een unieke prestatie wat hier geleverd is. 30 kilometer door dorpjes heen, langzaam sluipend op een zondagmorgen. Nou, dat maakt het uniek. Je kreeg hier wel heel veel energie van. Kijk, als ik iedere zondag moest ik om 5:30 mijn bed uit 's morgens. En als ik dan naar buiten keek en het regende en het was donker, dan dacht ik wel even van, laat maar. Maar goed, als je dan 1 keer buiten bent en je bent op die locatie van waar we vertrekken. En je ziet dan dat enthousiasme van iedereen en die motoren van die auto's die worden dan gestart. Ja, dan word je daar echt heel erg blij van. Ja, het gevoel wat we hier kregen toen die travels hier naar binnen reden, ja, is natuurlijk echt gewoon echt een ontlading. Van yes, het is gelukt jongens. Gewoon 4 jaar lang en dan staat hij er gewoon. Ja, je kunt zo'n project kun je niet alleen. Daar heb je echt mensen voor nodig. En Rob en ik kunnen nog zulke mooie dingen bedenken. Maar als wij geen mensen hebben in de buitenploeg die dat uitvoeren, dan heb je niets. Dus die mensen wat in de buitenploeg werken, die maken echt het verschil voor ons. Daar zijn we echt ontzettend blij mee.